Van 1938 en 1947, en 4 na de bevrijding, wie Berend van Bon van Hoes als machinist van een olietanker. Al die jaren kon hij net naar familie op Schiermonnikoog. Maar de Japanners sticht op een hoed ontsnapte hij een wisse deer. Spectaculair wie zijn vlucht uit Surabaya. Trots de blokkade hinnen van de Japanse vloot. Haast zondag hier lien. Hier heb ik nog een film. Die heb ik in Surabaya opgenomen, mooi met je camera. En dat is die op de Brown in Surabaya. En de ontsnapping moet Abraham Krijnsen naar Australië toe. En dat is die alles op. En ja, dat is hem, alsjeblieft. Hierop is de shine dat ik van 6 juni 38 tot 12 februari 47, dan monster ik overal eraf dat ik bijna nu een jaar verdwenen ben in de oorlogstijd. Van Bon, nou 93 hier, van de Bopper Nederlands-Indië op de Shell-tanker Aldegonda doet de Tweede Wereldoorlog uitbruts. Toen in mei 1940 het Duitse leger met een onverhoedse en vernietigende overval Nederland onder de voet liep, betekende dat ook dat de kolossale kolonie Nederlands-Indië formeel in staat van oorlog was met Duitsland. Dit leidde ertoe dat Duitsers en hun Nederlandse aanhangers werden geïnterneerd en dat 18 Duitse schepen werden bezet. Maar ingrijpender was feitelijk dat abrupt de banden met het machtige moederland werden verbroken. De bestuurlijke bevoegdheden, het industrieel vermogen, het knooppunt van de internationale handelsbetrekkingen. Weliswaar bleef de Nederlandse regering in Londense ballingschap het hoogste gezag, maar toch moest het Nederlands gouvernement in Indië plotseling veel zelfstandiger optreden. En dat in een land waar de bevolking had gezien dat de heersers niet onoverwinnelijk waren. Dat de oorlog uitbrak, daar leren we bij Noord-Borneo in Miri, dat we een laadplaats verhullen. En ja, daar heerden we die op de radio van de Nederlands-Indische radioomroep, de Nierom heette dat. Ja, dat weer. Ja, dat weer een spannende tijd, we gingen het al zo'n beetje verwachten, maar het komt dan toch nog als een verrassing, kan ik wel zeggen, ja. Nou, dat, ja, we merkten er nog net veel van, maar ja, in Nederland werd omvallen en dat vinden we net mooi natuurlijk. De oorlog die begon in het zuiden en bij de Grebbeberg en Rotterdam en zo. Maar ja, mijn familie zit op het eiland, hè, op Schiermonnikoog, dus nee, dan mocht ik me direct net heel graag sturen. Maar ja, dan de verbinding met Nederland die was natuurlijk sluiten. Hè. Daar kun je geen brieven mee sturen, geen telegrammen mee krijgen. Nee, dat was wel raar natuurlijk, ja. Toch kwam die oorlog internationaal nog als een verrassing, toen op 7 december 1941 Japan een overrompelende en vernietigende aanval deed op de Amerikaanse vlootbasis Pearl Harbor. De Nederlandse regering verklaarde Japan als eerste de oorlog. Dat gold ook voor Nederlands-Indië. Pearl Harbor, daar zijn we wel van op dat de Jappen dat uithoren. Ja, dat komt uit het arbeidsdak, weet ik wel. En dat was ik weet wel, dat was een ekkel. Die zal de dag of een dag later was een aftruis. Dat waren grote Engelse slagschepen, dat was in de Grenboeren, door de Jappen. Nou, hier heen dan net dacht dat we een speciaal uitstuurs om ja, als tegenwicht voor de Japanse vloot zeker, maar dat was niet gelijk uitschakelen daar. Dat waren grote schepen, de Repulse en de Prince of Wales, dat was maar even tot zin gebracht worden. Bergen verlies van mensenlevens.
de markt was. Je spelen mooie Japanse artikelen van minder ware kwaliteit, textiel en zo. En we dachten, nee, dat oorlogsschip, dat select het volle voorstellen. Maar ja, dat komt toch heel erg uit. Ont die tijd hier Van Bon de oorlog alleen via de radio meemaken. Vlak voor de grote onval van de Japanners op Azië is hij met de tanker Aldegonda op weg naar Singapore om brandstof op te helien voor de Nederlandse lofmacht in Nederlands-Indië. We komen daar in Singapore te jochten. Op zo'n eiland hebben we een Shell-installatie. En dan moesten we laden. En we moesten 600 ton vliegtuigbenzine, 100 octaan, weet ik nog wel. 600, 700, ik weet het, weer nog 1000 ton. Dat moesten we laden voor Pangkalan Susu. Dat was een plak in Noord-Sumatra, in Aceh. Daar halen we altijd olie van denen, maar nu moesten we de olie handen brengen, want daar was nog een Nederlands eskader vliegtuigen en daar bestukten de Jappen nog. En daar zitten op dat liedje eiland, Pulobukum, daar zitten echt nog een stuk of 20 overlevenden van de Prins Oveel of van de Repuls, matrozen. Dan ben je er 1 kwartier in een paar huizen van de Shell. Maar daar zitten 30 schelden en ja, niks meer goed. Maar ja, dat mensen die het sfeer aan natuurlijk. En, ja, het weet je in Christian, weet ik wel. En hebben ze nog een Christmas cake hebben we bakken laten door de Chinese kok. Die ging wel in de gaten dat de oorlog dichterbij komt. De perfect opgebouwde Japanse oorlogsmachine was niet te stuiten. De vloot met daaraan gekoppeld een sterke luchtmacht was oppermachtig. De legers veroverden met goed voorbereide acties geheel Azië. Onneembaar geachte steunpunten, zoals Singapore, werden onder de voet gelopen. Dus we gingen maar 600 ton vliegtuigbenzine terug straat Malakka aan. En de Jappen, dat we dat natuurlijk al opschatten. Dat zit op het schiereiland Malakka. En dat we al andere woorden. Maar we wisten net precies wat ze zitten, maar we hadden al heel aardig dichterbij komen, dacht ik. De aanval op Nederlands-Indië werd op 12 januari 1942 ingezet met bombardementen, gevolgd door de landing op het olie-eiland Tarakan, waarmee Japan duidelijk liet blijken waar het in de eerste plaats op uit was: grondstoffen. Noordelijk van Sumatra wordt de Aldegonda, die laden is met 600 ton benzine, rekken door een Japanse vliegtuigbom. Ik hoorde een paar dreunen. Ik denk, nou, dat is fout de boel. En ik zeg, toch de Patriespoort naar buiten toe en dat stuurt het schip al in de braan. En daar komen de vliegtuigen hier en dat begon het te mitrailleren. Dus ik dukte weer aan de dek. Ik denk, ik zag een beschutting aan de dek. De kapitein die zit achter het schip op een vlot, een hele vlot al. Ik denk, nou, ik ga net in die boot. Want daar shotte nog een vliegtuig op, dus ik ben heel buurtje en ik ben door dat vlot zwom, waar de kapitein op zit. Weer een afstand van, ik denk misschien wel 400 meter of zo. Want, ik heb er wel een liedje haaien. Ik dacht wel op de haaien, maar op dat moment net. Maar dat ik op dat vlot bij de kapitein kom. Ik zeg de beut terug aan. Naar het schip, de vlammen weer wat liger werden. Ik denk, daar moet ik echt maar gaan. Want dan ga je zeker een blust of zo, weet ik het. En dat dacht ik, ik heb een wit ketelbak gewoon, dat heb ik mogelijk. Want dat is aantrekkelijk voor de haaien, dacht ik. Dus dan ben ik terugzwomd, heb ik weer een haai gezwomd. De vlammen slaan heegboppen het dek uit. De bom had een godslijn aan de boppenkant van de opslagtank. Van Bon en zijn collega's weten de brand in te gaan, droeg een groot stuk canvas oer het god te spannen en er een soort wetter op te spuitsen. Er waren Chinezen die weer heel erg verbaand. Die leven nog wel dat er tot ziekenhuis gebracht was. Maar die oude mannen,
daar heersen we dat er je leven weer. Als die bom op een heel plak ontploffen weer, dan hier het hele schip hier uitneuw slaan wij door de bom. En dan, als die baan de benzine op het water te jochten komt weer, nou, dan wil het een ramp wezen, dan werkt echt wat over weer, maar dan wil je net vol levend overkomt, denk ik. Van Pangasinan binnen we buitenom, eerst om Sumatra gaan, om de westkust van Sumatra terug, station weer in. Ben we naar Batavia gaan, want we moesten naar Surabaya om te repareren. Van Batavia ben we een paar dagen later in Surabaya aangekomen. Ik denk dat het ongeveer begin februari weer daar aankomen. Toch besefte men steeds meer dat rekening moest worden gehouden met een Japanse aanval, vooral ook omdat Japan een verlammend tekort had aan grondstoffen die in Indië rijkelijk aanwezig waren, zoals olie. Daarom werden in Indië de trotse witte koloniale gebouwen gecamoufleerd. De sombere slagschaduw van de naderende oorlog. In ieder geval, we leerden er nog pas. Dat begon de eerste overval van Japan. Dat we ik weer op buurt van de Alderonde nog. We leren in Dakis, in Surabaya. En de vlakbij daar weer een marinebasis van watervliegtuigen en zo. En dan werden het toch jachtvliegtuigen die aan de handen hebben. Maar dat was vrijwel elke dag erdoor. Dan komen er bombardementen op de havengebouwen en de schepen dat er liggen, marine-etablissementen. Dat weer bijna elke dag. Van Bon keert het van zijn laatste hield een lietskameraadje. Hij leidt als amateur het bombardement vast. Als enigste filmt hij de ondergang van de haven van Surabaya. En als ik een film opneemt, die werd in beslag genomen door de censuur. Dit is hem. Die heb ik hier na de oorlog heb ik die pas een kopie ervan teruggekregen. De hele oude 7 provincieleden, die kregen een voltreffer en die zang daar ter plaatse. Maar dan zeggen we daar dat er een paar luchtafweerkanonnen sturen. Werd er niet een bestuur, dat was net betjeden. Dan vliegen we al wie dat betjeden mochten. Als we dan om dat onweergeschut sturen, dan zeggen we de vliegtuigen komen en dan zeggen we gewoon dat we precies in de lijn zijn. En een keer dan in gedachten, ik denk, nou, als de vliegtuigen, de bommen, dat bleven wat onder het vliegtuig. Dan leren ze, en die jongen van de veuren leren ze de bommen afhalen. Ik denk, als ze dan boppen die binnen, boppen die, of even voorbij, dan kisten de bommen verwachten als ze voor die bestemd binnen. Elke keer zie ik het een veilig onderkomen. Van Bon wordt een plak onbeen in een onderzeeër die in de haven leidt en tijdens het bombardement naar de boeien zingt om net rekker te worden. Maar dat wilde net. Hij bloot liever op de Japanse vliegtuigen zitten bij het aanwagenskut. Dat zeg ik, een kennis van mij die komt in een matroos van mijn dienstdienst in Holland, in Den Helder. Die zei, ga je mee het schuilkeldertje in? Je bedoelde de onderzeeboot doen, dan laten ze overzinken en hij dacht zeker dat ze daar veilig zitten. Ik zei, sorry, maar ik sta bij dat luchtafweergeschut. Dan wil ik dat morgen en ik denk ik heer de latterplas. Er zitten nog 14 man in en dan ben je al omgekomen. Er was gelijk,
Was er bergispogen die er komt een drijvende bok om erbij, maar daar hebben ze geen uitgekregen. De Nederlandse zeemacht stond voor een bijkans onmogelijke taak. In februari 1942 werd een geallieerd eskader gevormd onder commando van schoutsbijnacht Karel Doorman. Dit eskader moest een opstomende Japanse invasievloot stuiten. De slag in de Javazee. De Nederlandse kruisers De Ruiter en Java en de torpedoboot Kortenaar gingen in die zeeslag met man en muis ten onder. Later vergingen ook de Amerikaanse en Australische kruisers Houston en Perth. Ik weer maar één gedachte, ik moet die uitzending komen. Dus ik ben ik denk de kapitein het zei, er weer een conferentie in dat gebouw daar, in het marinegebouw. Dus daar ben ik maar bijzitting in en je laat me terug. Dus, er weer 30 of 40 kapiteins, ik weet niet of maar weer het alle kapitein misschien. Ik zeg, weer een schout bij nacht, dat weer de vlootvoogd noemen ze dat leuk. Koenraads heette die. Die roon af en toe en die zei ik mag naar weer roon en die schepen die moeten varen, die kunnen varen, die moeten varen. Er waren maar een paar kapiteins die troch de blokkade van de Japanners dwarden te brekken. Van Bon koer daar ook geen keerpardijskip vinden, waarmee hij voortkomen koer. In de tussentijd hoop hij de zwierbeskeerdige Alagonda te zinken te brengen. De tanker mocht net in handen van de Japanners vallen. Ik weer overpeigeren steeds maar. Want ik juist die Alagonda dat zinken bracht, al de oorsluiters, ik heb bleer inhouden. En ik heb totaal geen fut maar. Ik ben nog in een hotel gegaan, Hotel Brunet. En ik ben op bed lezen gegaan en ik ben in slaap gevallen. Maar met in de nacht zijn liever of 1 was of 2 misschien, of ik weet het niet meer precies. Dan denk ik, ja, ik moet toch zeggen dat ik hier uitkom. Dan heb ik nog wel een kilometer, 1 of 2 kilometer ronden moeten. In Pitjoster. En dan was ik nog 10 jaren terug, dat we een Ambonees, dat we een Ambonezen of Menadonezen, de veldpolitie namen dat. Die drukte weer de leup van een geweer, zoals je in het borst nog. En die zei, ja, in gebroken Maleis. Ik zei, orang marine, zei ik, orang marine. Saya moest die kap wel marine. En een praatje, ja, je leeuwde me. Maar het weer zo'n, ik denk het weer zo'n Ambonees, die wil graag eens een schot lossen. Maar dan ben ik echt weer aan betrekkelijk gevaar ben ik ontsnapt. Dit schijnt me nu nog te binnen. Dat heeft nog geen één verteld. Dus ik op de fiets van de eerste machinist naar de haven toe. Dat we wel heel terug met die fietsen. Dan kom ik bij het havenkantoor. Daar ligt een sloepje van de marine, een motorsloepje. En zie je een kwartiermeester, een corporaal. Ik zei, ga je me nog voor? Ja, zei, wij gaan varen, zei er. Als er iemand gaat varen, dan zijn wij het wel. Ik zei, nou, zoek dat mooi kinderen. Nou, stap maar in. Die had me daar op buurt zat. En dan weer de eerste officier, die heet Heringa. Herinner ik me. En die zei, nou, ga maar in die dekstoel zitten, dan kan je de nacht wel in doorbrengen. Dan heb ik de nacht in doorbracht. Nou ja, het wie mensen een uur of 3 was het ding. Toen riep Heringa, die rupte de hele bemanning voor de boeg. En die hield een toespraakje. Dus komt hier op dal. We zullen proberen de blokkade te doorbreken. De kansen om er door te komen zijn gering. Maar je krijgt de keuze tussen de blokkade te doorbreken of door te vechten aan de wal. Nou, dan roonde het overgrote deel van de bemanning die verkiesde om de wal te blijven. Sommigen binnen in Java in een kamp komt. En ik ken ook iemand, maar die zit er niet zo bij, hè, maar die kun ik heel goed. Die heeft op de Burma-spoor die werken, ja. Maar een vreselijk leven, vreselijk, ja. Nou, ik ben blij dat bij ons is, ja.
Als roofmieren verspreidden de Japanners zich over de Indische archipel. Eiland na eiland werd veroverd. Luchtbombardementen, beschietingen van zee en een onweerstaanbare landmacht. Celebes, Sumatra en tenslotte het dichtbevolkte Java, waar duizenden vluchtelingen waren samengestroomd. Op 8 maart 1942, na een ongelijke maar verbitterde strijd van 3 maanden, moesten de Nederlandse strijdkrachten capituleren. Kleine groepjes en een deel van het bestuursapparaat weken uit naar Australië. Van Bon koe uiteindelijk mee in een mineveger van de marine, de Abraham Krijnsen. Met zijn camera filmt hij hoe het schip camoufleerd wordt met takken om onzichtbaar te blijven voor de Japanse vloot tijdens de vlucht uit Surabaya. In Beelders hebben we begonnen mooi het schip met takken te bedekken. Want die commandant is dus zeker telefonisch in contact met de commandant. Die begon mooi het schip te camoufleren met takken en een liedje bimmen en helemaal in de grieën. En we hebben er al wel 2 dagen uit. Elke dag komen er mij takken bij. En dan komt de laatste dag, dan komt de commandant om huis. En dan wilde mij weer van buurt afzetten, want ik mag geen burger meenemen, zei hij. Ik zei, ja, maar ik vaar onder het voorpleegbesluit. En hier kom ik dan maar een verpleegster op huis. Ik zei, en is dat dan geen burger? Zei ik, ja, maar we moeten ook een dokter aan boord hebben, wat er gewonden vallen, zei Jimmy. Maar ja, je stond bij de eerste 10, dus zei hij, dus ik zal je voor jou dan een uitzondering maken. Nou, dus zo ben ik aan buurt van de Abraham Krijnsen die op de komt. Een dregenreis begon. De boot moest in de Roertjustere nacht varen. En hoe die deuntje in de wal onzichtbaar van anker lezen. Ja, en we moesten alleen voor in het Pikjoster, want we moesten net opmerken worden. Je moest nu net schijnen jappen, de haven weer blokkeren. Er liggen een jappen voor. Dus we moesten zo dicht mogelijk onder de waal. Maar het moest echt Joster worden. Want hij was dan hier in de stad zien. Dus het was een uur of, ik denk, een uur of zagen we Joster genoeg. Maar de monen die zullen om een uur of een uur opkomen. Ik weet wel, we hebben maar 12,5 uur, misschien 2 uur varen. En dan ben we bij de ijspunt van Madura, stief onder de waal ben we gegaan. Ja, en dan hebben ze keurig die in, want alles moest in Joster gebeuren. Hij is niks zijn. En ik leeuw, er zijn echt nog 12 van de oude mijnenvegen, dat zou ik echt proberen. Maar dan ben de commandant heeft zich daarvan overzonderen. We hebben net mooi ervaren, maar daar hebben we het echt proberen. Ik weet niet of ze die nog door de jappen te pakken hebben, maar daar hebben we het net gehouden. Dan moet je een godverlies van mensenlevens binnen dat toneel gaan. Dat weet ik wel. Heb ik later pas eerst. We hebben een paar keer op de bregen, hebben ze een paar keer wat zien. Maar wat het wij net, dat weten we net, want het is een josterplak, joster dan, dus joster geen omtrekken. Dat is jost niet joster, maar ja. Dan is het koers veranderen en hopen dat ze die net zien hebben. Dan kun je elke dag kunnen we nog ontdekt werden, toch vliegtuigen of toch een oppervlakteschip. Nou, de spanning zit er dan nog, die hele tocht tot Australië zit hij er nog echt wel in, hè. In januari 1942 komt Van Bon met de Abraham Krijnsen veilig in Australië aan. Hij beziekt bij de marine in luchtvaartdienst te komen. Hij wil jachtvlinder worden, bij te vjochtjen de Japanners. De Shell werd hem te vinden in Australië en regelt dat hij net in dienstnaam wordt. Nee.
Ik naar het Shell-kantoor toe. Meneer Van Bon, waarom hebt u zich niet onmiddellijk bij uw werkgever gemeld toen u in Australië was? Ik zei, nou, ik was blij dat ik in Australië was, maar ja, ik begon nu zo te hechten. Ik zei, en ik wilde graag vliegen, ik wil bij de marine, hè. Nou, ik vind het schandalig dat u zich niet onmiddellijk gemeld heeft. En, als de marine in de gaten krijgt dat u zich niet onmiddellijk met uw werkgever gemeld heeft, dan willen ze het niet eens meer hebben. Dan zei ik nog van, nou, u zal me wel moeten laten gaan, want als de marine me wil hebben, dan neemt de marine me. Nou, dat zullen we wel zien. En enfin, ik was een paar dagen later, dezelfde dag ook nog, of een dag later, moest ik bij de schout met 8 kosten komen. Ja, het spijt me wel, meneer Van Bon, maar ik heb u wel beloofd dat we u aan zouden nemen. Maar ja, we kunnen eigenlijk geen onvriendschappelijke daad tegenover de Shell begaan, zei hij. Nou, dus daar stond ik en dat stuur ik. Alleen maar enkel de rede kruisbrieven van zijn familie hebben hem al die tijd bereikt. Na 8 jaren kon hij eindelijk op verlof naar Schiermonnikoog. Ik heb 12 trooien rijden cruise telegrammen aan. En dan heb ik verstuurd, 12 trooien. Ja, dat heb ik al 4, 6 jaar van huis, ja. Ja. Het was eigenlijk een jongensdroom van mij, hè. In zo'n jachtvliegtuig en dan shotten. En tenminste, shotten op de Jappen, want daar heb ik niet wel hekel kreeg. Ik wil het juist in een jachtvliegtuig te komen. Dat is echt een jongensdroom van mij. Van het begin gewoon. Maar die is nu dus net in vervulling in. Door die harde keilen van de Shell.